Het waar wie een stik beter als juster, hoe daar al is, want het begint nou krek wat terrein. Maar dus kwamen er nog een soort bezoekers op de laatste dag van de Tallship Races in Haas. En die kwamen eigenlijk vooral om te zien naar die prachtige sail-out. Want de Tallships Haas werd verlitten. En dat zeggen ze uit die sail-out. Aansten der volle meerroer. Wie echt heel mooi om te zien. Ja, en daarmee is ons decor ik weer verloren. Want achter mij zielt de Brune Vloot de haven weer in. En zo zit je weer in een heel oor decor. Nou, aanst meer beelden van die sail-out. We zullen ik haar oer de Attila, de wien wie bij onboord, het schip van de dag. En wij juist doen ik filmen hoe het hier om een tagiet op het festivalterrein. En binnen dan bij Gelieks ik vooral je dit beziekje om onboord te komen. Ik neem maar wat, aanst antwoord erop. Twee gasten bij mij aan tafel, Arjen en Arjen. Ja. Arjen Mintjes, directeur van de Maritieme Academie en ik bestuurslid. We het zo vaak gaan over die Tallship race. Ja. Hoe zo graag dat ze kwamen en nou ben ze eigenlijk alweer voorbij. Ja, dat wel, maar het was geweldig. We hebben prachtige dagen gehad, volle bezoekers en de skippen, kapiteins en crew zijn heel tevreden en wij zijn ook heel tevreden. Geen wanklank, geweldige atmosfeer. En naast Arjen van der Veen, idealist of realist, dat zullen we het aangestuurd hebben, want Doe denkt dat de toekomst is om vracht te vervieren onder ziel. Doe best ik bij de Tallship Races West. Wat heeft ze van mij gekregen? Nou, allereerst weer het machtig natuurlijk, bij de Sail In. Dan weer we mij op de Talassa met onze conferentie. En ja, dus kan je ook verzinnen. Alle schepen ben hier komen mij de wien. En alles is mogelijk bij mij. Alles is mogelijk op een wien. Mooi. Heb je het aanstaan via de roer. Simone Scheffer, die zit al dagen achter de havenmasterseizoen. Want die hebben het vanzelfs smoordruk aan de aanroende dagen. Maar volgens mij ook het zo bist al binnen, Simone? Ik ben binnen, Miranda, maar ik moet zachtjes praten en de drukte is hier nog lang net voorbij. Ik mag van havenmeester Frits Grijpstra even mijn cameraman Ronald naar binnen, maar we mogen niks zeggen, want het is hectisch. Kom maar. Wel, duidelijk. Je krijgt nog meer hoor. Helemaal goed. Ik wacht wel op jouw signaal wanneer de laatste door is. Hier maar hier. Deur maar hier, breng hem maar. Ja, goeiedag. Ik zie dat de Stadsbrug weer gaat draaien. Kunnen wij al door ook naar de Noordhaven mee? We gaan maar voor de Hendriksbrug leggen. Nou, Jim Jerret, het is hier echt een hectiek. Rim maar even mij, Ronald. Dan zullen we even trot Ruud in. Want dat moet er alle jaar weer in. En deze havenmaster is drukdwaande om dat te regelen. Maar havenmaster Frits Grijpstra, die rint even mooi. Goeiemiddag, want je kan even net praten, hè? Gaat niet lukken. Gaat niet lukken. Gaat niet lukken. We beginnen onderen. Ja. Nou, we dalen nou een trapcar. Ik kan nou een beetje loerder praten. Ik weet net hoe lang deze trap wordt. Ik hoop je dat we er binnen een minuut binnen. Nou, daar ben we al. Frits Grijpstra, zullen we hier even oorzen, want oors maken we nog een trap hoor. En ik zeg hier daar Ruten. Zullen we daar even staan gaan? Dove. En dan praten we even met de havenmaster over de drukte van jou, van Joert en van Juster. Want Jim heeft het ongelooflijke druk gehad, of net? Ja, dat klopt. We zijn sail in en met de sail out is zeker zo druk geweest. We zijn heel druk mee geweest. Hoe hectisch is dat? Ja, daar gaat geen seconde voorbij. Er is een oproep boven de toren. En de communicatie dat vliegt dwars door elkaar heen. En vandaar ook dat het boven stil moet zijn. Die man die moet zich helemaal kunnen concentreren om dat allemaal goed af te werken. Maar dat is gelukt. Iedereen is vertrokken. En nu zijn we bezig om... de haven is gestremd geweest van 1 uur tot 6 uur. Het heeft allemaal wat langer geduurd. En alles wat lag te wachten om binnen te komen, dat komt nu weer binnen. Ja. Dus daar zijn we nu weer even druk mee. Heet ooit zo druk gehad in Haas? Nou, het is wel eens... Nee, niet voor zo'n lange tijd. Ik bedoel, als de visserijvloot binnenkomt, is het ook druk. Op vrijdagavond en donderdag. Maar dat is toch een ander soort drukte dan dit. We hebben hier natuurlijk met heel veel schepen te maken die hier niet eerder zijn geweest. Niet precies weten hoe alles gaat, onwennig zijn daarin. En dat vraagt gewoon extra aandacht. Ja. Hoe heet ervaren? Ja, fantastisch. Fantastisch feest. Dit hebben we in Harlingen nog nooit beleefd. Dus daar kunnen we jaren op teren en terugkijken. En jaren op teren, ik hoop dat het over 4 jaar weer komt. Ja. Nog even over de verkeerstoren hierboven. Ja. Is het effectelijk je maar Schiphol op zulke momenten? Ja, ik denk het eigenlijk wel. Ik moet eerlijk zeggen dat ik nooit op de verkeerstoren op Schiphol ben geweest.
En daar beschikken ze ook over fantastische apparatuur om al die vluchten te volgen. Dat is hier allemaal toch wat anders. Maar qua hectiek denk ik dat het er niet voor onder doet. Ja. Nee, zeker niet. Want je collega daarboven, die is, ik ken er nou een Jelloer Kastien, die is continu aan de gang. Hoe lang hou je zulks vol? Uren? Ja, hij is vanmiddag om 2 uur begonnen. Heeft hij zijn vorige collega afgelost en hij was erop voorbereid. Hij wist wat er moest gaan gebeuren. En wat je ziet is dat hij heel erg geconcentreerd bezig is en daar ook niet in gestoord moet worden door anderen, want dan gaat het dan gaat het mis. Ja. En op die manier houdt hij dat vol, maar ik denk dat hij over een uurtje dan gaat hij eens even rustig in de stoel zitten. Dat is zo, dat is achter de rug. Kan er dan nog wel mee praten worden of moet je hem dan ook even mijn reis litten? Nee, dan kun je zeker met hem praten. Nee, dat is het punt niet. Ja. Nou ja, Sjug, er komt nog van alles binnen. Je bent nog net klaar, hè? Nee, we zijn nog niet klaar. Er komt nog wat het een en ander van zee af, maar we hebben nu de echte grootste drukte wel gehad voor. En de chartervloot was deze dagen, daar hadden we gewoon geen ruimte meer voor. Dus die zijn naar andere plaatsen uitgeweken, maar die komen nu dus allemaal weer terug. En de andere gebruikers van de haven ook. Ja. Haas is weer gewoon Haas. Ja, dat kun je wel zeggen. Dank u wel, Frits Grijpstra. En een soort succes nog. Ja, dankjewel. En nou, wilst we hier nog staan te wachten, moet ik even waarom denken aan 2 dagen lien. Want toen ging ik de mest in en toen heb ik die uitdaagd, Miranda, hè? Die mest in. Heb je die in? Ja, ik moest er even een nachtje over sliepen, maar ik heb dat dien. Ik heb dat vermoeden dien. Daar is op 3 meter klautert. Ik ben aan boord van de Oosterschelde en Thierry mooi Ben. Die heeft me wel geholpen. Kwam ik op een goede meter als 24. En toen kwam ik een kraainest in en toen, toen doorde ik eigenlijk net heen, want toen moest ik wat scheef klimmen. Ja, ik wil je nou uitlachen. Respect. Ja, maar ik denk dat het op volle zee weer volle dreger is. Goed, heb je dat klaar? Ja, zo'n events, er gebeurt natuurlijk van alles. En die tallships, daar draait het al je wel om. Maar geen eventje zonder dat hele grote feest eromheen. Nou, hij zet 4 dagen lang op een kop stien. Just de Joen zeggen we op het terrein hoe dat dan gaat. Want dat feest moet ik weer georganiseerd worden. En we weten dat er voetbal weer, dat er muziek weer. En die Russische matrozen, dat loopt toch ik op die een of andere manier. Kom je voor de skippen of voor alles eromheen? We zullen even naar de skipmolje zien, maar ja, ik ben vrij laat. Kom je hem nou voor de skippen of om alles eromheen? Ja, alles. Nu even voor de schepen, maar ja, het evenement op zich is natuurlijk fantastisch. Dus wat we mee kunnen pikken, doen we. Ja? Voor het hoofdmeer is voor de skippen om die te bezien. Ja. Net om de activiteiten eromheen. Daar zeg je van nee. Jan, best wat in die element? Ja, ik ben best wel tevreden eigenlijk. Het is 3 dagen, derde dag, nog een paar uurtjes en dan eigenlijk is alles zonder problemen verlopen tot nu toe. Ja, we zijn met GK een uitvoerend producent. Dat betekent eigenlijk dat je behalve het nautische gedeelte eigenlijk alles regelt. Van toiletten tot podium, je mensen, de horeca. Dus eigenlijk alles wat niet met water te maken heeft, dat regelen wij. Dus ik hier dit reuzenred? Ja, hebben we ook besteld. En we doen vaker zaken met hem. Een hele leuke man ook, die vindt het erg leuk. Samen ook de plaats bepaald. We vonden dat wel mooi zo op die skyline of althans aan die horizon van Uilingen. Zit ik nog in het reuzenred? Nee. Nee? Waarom net? We gaan naar het huis. Voor de voetbalwedstrijd. Maar dan kiest hier ook voetbal zien, heb je het? Oké, dat weet ik net. Je hebt geen hoogste voetbal zien, maar je kunt hier ook zien. Oké. Nee, dat wisten we net. Maar dat zou dan ik nog een optie wezen kunnen, ja. En u zat ook in het reuzenrad, hè? Jazeker, ja. Hij durfde niet zo goed, maar we hebben het toch samen gedaan. Ja. En een prachtige foto's gemaakt en dergelijke, ja. Het is net die eerste zeil, hè? Nee, absoluut niet. Ik heb sowieso in 1975 heb ik het, zeg maar, ze noemden dat vroeger bij Sail Amsterdam de horecakades. Daar heb ik toen al de hele technische productie gedaan. Dus dat was een mooi tijdje geleden. Dat was de eerste Sail Amsterdam. En ik heb daarna heel veel tallship races gedaan, met name met de Thalassa. En ook vaak walprogramma geprogrammeerd. En, dus ik heb heel veel tallship races gezien. Dus dat is de man van ondervinding? Ja. Maar hier in Haas is het de allereerste keer? Ja, en het is geen visserijdagen. Daar dachten ze bij de gemeente Harlingen eerst wel een beetje van
visserijdagen keer 2, maar dit is ook een heel ander evenement en heeft een enorme impact ook internationaal ook voor de gemeente Harlingen en Friesland. Beans en Fatback speelt op dit moment. En over een half uurtje gaan we door met Memphis Maniacs. En om een uur of 10 gaan we Nederland Costa Rica uitzenden. Dan krijgen we dit weer. Dan kan je hier zomaar niet rondvliegen, hè? Hey. De cruisesysteem die je nou laat, die maakt een soort indruk. De bemanning, ik kijk je het. Dat het, ja, die uniformen, dat ziet er mooi uit. Ja, alle jaar in gelid. Ik heb al een vriend. Ja, een beetje chance kan toch geen kwaad met de matrozen? Nou, ik vind hem niet zo knap. Kijk, daar staat wel een leuke jongen, daar. Die? Nou, drop af dan, zou ik zeggen. Ja, we gaan. Doei. Put your hands in the air if you're for Holland. Okay. Dit is geweldig natuurlijk, hè? Superleuk. Altijd een goede show. Wijnaldum. De bal voor Costa Rica. Voor Luis. Gamboa, de rechtsback. Sneijder. Vlaar. So, tell me, ain't you afraid of all the drunken football watchers tonight? Do you think there are going to be a lot of them? Yes, I think so. For what reason? For winning? If they for win. Losing? When they're losing, they're pissed off. When they win, they will be very drunk. Well, there will be, I think they're going to be fun. For sure. Heb je met voetbal nog jongen? Ja, ik heb nog jongen. Hier ik op Grut Scherm? Ja, of, ik ben hier en ik ben de tweede helft even maar de fiets op het terrein geweest. En ik heb al die Grutte schermen jongen. En het wie prachtig. Ik dacht eerst dat er hier niet in weer. En toen zag ik beter. En verdomme, er waren duizenden mensen. En ik dacht, verdikken. Maar die ben zo gespecialiseerd aan het sjen. Ja. Ze zijn gewoon helemaal stil. Dus dat is prachtig. Mooi. Hey, wat kun je zo iets vertellen over de race? Want we hebben nou dat feest gehad en nou begint het eigenlijk. Nou, het begint nog net. Morgen hier om 12 uur, dan werd het startskot joen vanaf de Zijne Majesteit Friesland. Ja. Dat is dan 90 mijl boppen Haans, eigenlijk boppen de route. Er rent een scheepvaartroute boppen de eilanden. Daar willen ze eerst terug hinnen. Ja. En daar boppen dan begint de race. En, ja, en dan hebben ze ontemij sneun 12 juli, dus komende sneun, hebben ze de tijd om in Frederikstad on te komen. Ja, want dat is de eerste. Dat is dan de eerste. Ja. En dan gaat het via naar Bergen en daarna gaan ze naar Esbjerg. Maar ja, dan ben je wel weer een 3 weken later. Hè? Ja, en net elke niet vaart de hele route. Nee, daar ben ik gewoon die gaan terug naar Göteborg of Oren die kwamen weer om. Dat hing er een beetje van over. Ja. Doen er studenten vandaag mooi? Ja, een hele protte. We hebben er 70 uit het VMBO, dat zijn de 15-jarigen, de tweede klas. En dan hebben we er nog 30 van het MBO en het HBO. De meesten zitten op Europa en de Alexander van Humboldt. Daar hebben we er 70. Maar er zitten ook nog gewoon op orenskippen. Eigenlijk hebben we op elk skip wel wat zitten. Dus ja. En al die orentrainees hier het Haans, dat wie in de 330. Een hele protte. Dat is een all-time high record voor de STI. Hè? Dat hebben ze nog nooit meemaken. Komt dat toch die enthousiasme? Nee, net al in de nee, eerlijk wezen. Natuurlijk enthousiasme zullen het mij, maar alle vrijwilligers die het hier mij geholpen hebben, ik met het hele evenement, die het mij ook coördineren. Ja. Kun je heel wat nog vertellen hoe dit ontstaan is? Ja, we hebben we hebben de Friese Havendagen hond, 2004. Nee, ik bedoel de Talship races in zijn algemeen. Oh ja, zeker. 1956. Doen we na de Tweede Wereldoorlog, merkten de mensen van, nou ja, er wordt net meer praten door de jongeren van de landen onder elkaar. En toen is er in Groot-Brittannië is het initiatiefnaam om een race te organiseren. Werd jongeren uit allerhande landen, Duitsland, België, Nederland enzovoort, maar elkaar, maar die skippen racen. Dat was echt een manier om die skippen in de vaart te houden, wat oors dan weer ze doen.
En zij is het begonnen in 1956. En dit was de allereerste keer dat de start in Nederland weer. Ja, fantastisch. Hey, en daar ben ik mooi geweest. En voor die, het inspireert ik, hè? Ja, zeker. De eerste cel dat we eigenlijk in Engeland in 2000 van mij. Ik ben aan boord van de Tres Hombres met mijn 2 maten, de Tres Hombres eigenlijk. En toen ben wij overgezet naar Amerika. Als 3 verstekelingen, zeg maar. En toen? Ja, toen had dat dus... de tocht die we van... wat kunnen we meer doen met zeil en met zeilen. Ja. En toen dachten we, kunnen we daar ook mee vracht varen. Nou, zo is het gebeurd. Dit zijn beelden, hè? Ja, dat zijn de beelden van de Tres Hombres. Hier uit Frankrijk in Granada, zo wel. Waar chocolade held werd. Dit is in Haiti, met hulpgoederen hebben we gebracht in 2010. Hier wordt de boel laden in Haiti zelf. Dit is de rumvaten. En zelf wien hebben we aan boord. Dus Jim, zo'n 2010 varium. Ja. Gewoon echt op de wien? Ja, lijndienst op de wien, alleen nog zonder motor naar de Caribe en weer om. En we vertrekken dan in oktober. En dan komen we weer om in mei. Zo de winter hebben wij mooi waar. Ja, heerlijk. Maar is dit de toekomst, denk je? Ja, zeker. De wien die blijft bestaan. Zolang de zinnen schijnt, dan hebben we wien. En de wien is gratis en olie wordt duurder en duurder en is net veel meer van. Goede olie. Zo daar moeten we over denken dat wat gebeurt er als de olieprijs omhoog gaat, dat we haast geen olie hebben. Dan moeten we weer verder met de wien. Back to the future. Back to the future. Ja, waarom nooit verliezen? En wat heb je hier op tafel? Hier is onze eigen koffie. Hebben we opgehaald in de Dominicaanse Republiek met de Tres Hombres. En dit is vers. Hartstikke vers. En die is ik voor jou. Oh. En voor het team. Nou, dat vind ik leuk. Ja. Dus maar ik heb juist lekker koffie drinken, jongens. Ja. We hebben onze eigen producten. Rum, cacao, wien en koffie. In onze eigen markt. Dit is onze eigen vracht. Dus naast dat wij voor de 3e man varen, voor vrachtvaren, hebben we ook onze eigen producten voor fair transport. Praten we hier nog even verder over. Ben ik benieuwd wat Arjen daarvan vindt. Want Simone, die hebben dus alle dagen wat het centrum en der boeten instuurt. Maar ja, nou is Joert alles oer en voorbij de tolships binnen op waar naar de stad. Hoe is het nou met de hazes? 4 dagen lang had het tolship het stadje Haas regeerd. Het was een gezelligheid met allerhande nationaliteiten dat je omroen. En nu komt Haas weer om bij hemzelf. In haar eigen brood. En die brood, daar jet ik bij de wijnstube. Daar zitten de echte oude zeunen. Ik wil wel eens even weten hoe het hun vergien is. Het is 4 dagen tolships. Kom je mooi? Ben je nou grutskopjes tijd? Ja, wist. Het is geweldig. Echt geweldig feest. Maar wat vind je er nou zo geweldig dan? Nou, al die mensen. Feest. Wat voor gevoel jouwt je dit nou? Nou, een heel geweldig gevoel. Geweldige organisatie, helemaal geweldig. Ja, ik vind het prachtig. Meen je ooit toch dat het zou worden zo? Nee. Ik denk heel weinig mensen die dat dacht hadden. Want Harlinger is nogal pessimistisch, hè? Of niet dan? Ze hebben altijd een weerwoord, maar geweldig. Wiebe, dat is haar oude zoon, der oude zoon. Dat zeg je. Ja. Wat budget is tolships voor die? Wat heeft het Haans gebracht? Ik vind dat dit geweldig is. Ik vind dat Harlingen heel veel gebracht heeft. Ik moet daarbij hem ook een compliment geven, want die hebben dat er ook prachtig gedaan daar op die Willemskade. En wij komen weer positief in beeld. En dat is goed, dat hebben we nodig. En dit is de uiting daarvan. En ook, helaas hebben we wat slechte dagen gehad. Maar zie je hem, het is nou nog prachtig. En vanmiddag ook bij die boot dus uitvaren. Wat een schitterend, daar wil je dan mankelijk van, man. Toch Harlingen, man. Geweldig. Piekenvel? Piekenvel, ja. Triëntje voor het pinken? Zo nou en dan, ja. Op het juiste plaats, op het juiste moment, dan wil je even
Mankeli. Dat moet je even. Ja. Heerlijk. Wat is dat dan? Ja, dat is het Harlingergevoel. Ik denk dat het sommige mensen ook wel met hun eigen plakje. Maar ja, wij Harlingers zijn wat aparte meest. Dat moeten we ook vooral zo houden. En wij hebben dat gevoel, dat is dubbel. Helemaal als je een echte Harlinger bent en hier wegkomen en van alles beleefd hebben. Heerlijk man. Het is een heerlijk stadje. Ik zei het correct, Wierbe van Dijk. Ze staan ook klaar voor de Tall Ship Blues. Wierbe van Dijk. Ja, daar komt hij aan hoor. De tallships komen binnen, de staatbrug met omhoog. De tallships komen binnen, de staatbrug met omhoog. Hoppie, hoppie. Nou, Simone het ik van genoten en geniet er nog altijd van. De Attila, dat is een Spaans skipper dat hier ik live vat onder Nederlandse vlaggen. En de skipper Rodrigo de la Serna, dat is de kapitein, mag ik zeggen, zijn omke het skip bouwt. En hij wil graag wie maatje waarin zijn omke net slag is, namelijk mooi de Attila de Vraat omzielen. It's a family boat. My uncle designed it. My uncle make all the structure, cut the trees, and make everything. He studied by himself the classical technicals to make a wooden boat. And when everything was done, he gave his design to an engineer, to an architect, sorry. And the architect say, okay, this is right, this is wrong, change, blah, blah, blah. And when everything was okay, then he started to make it. And now it's sailing. Now I'm the captain and the manager and the responsible of the boat because it's a family boat and all my family comes sometimes to help me a little bit because it needs a lot of work. It have a lot of really good wood. For example, it have oak from the rigs. These ends of the rigs, it's acacia. It's one of the best wood things, I think. I think the boat is really strong, really strong, and makes me feel comfortable with really big waves and bad weather. We are bunkering, putting diesel on the tanks. We don't need it to go to Fredrikstad because we will be sailing, but it's good to have fuel just in case something happens. Okay. My uncle wanted to build this boat to travel around the world. That's the first idea. The first idea was to make the same trip as Magallanes Elcano. And he found a sponsor at the beginning of the project, but finally the sponsor said bye-bye, I don't want to do this more, and then we changed the way, and now we are working with sail training. I really would like to travel around the world. The first idea, the first step I think is just across Atlantic Sea, to go to Caribbean, America, because I think this is one of the first steps to do it. Then maybe across Pacific Sea, but step by step, slowly. It's difficult. You need good crew. Dat is ook een mooi verhaal, hè? Ja, prachtig. Dit is ook weer pionieren, hè? Ja, toch? Ja. Nou denkt hij nog, maar zou dat in de toekomst ik nog zou weten? Wat denkt je, Arjen? Ja, dat er zielen werden kent. Ja, natuurlijk. Nee, dat zielen dat lult. En ik denk ook dat er, mensen als de jongens van de Tres Hombres, die hebben nodig. Het is weer dat er een enorme smarging is als het in het Engels kanaal. Ik weet 3 weken in het Engels kanaal, maar de Bark Europa bij Sion. Om eens heen weer één giele nevel
van zwieren olielucht. Nou, dat ken het meer. Maar er zijn natuurlijk ooroplossingen. Men is ook in de professionele skipvaart en de grote skipvaart aan het zoeken naar duurzame oplossingen. Eén daarvan is zielen en dat is een hele goede oplossing. Dat hebben we vroeger ook gedaan. Er zijn oormogelijkheden. Men schakelt oor op liquid natural gas, LNG. En men beziekert het met vliegers. Er is een rederij uit Hamburg geweest. Die heeft een enorme vlieger hier in Haas op een skip gebouwd. Ja, wordt net meer gebruikt, jammer genoeg. Maar ze het wel die in en dat scheelt dan weer 15% brandstof. Ja. Maar we moeten naar een oplossing daar hebben ze gelijk om. Ja, absoluut. En hoe is het Fadi dan? Ik denk dat... op het heden, in Japan is dat een enorm experiment met een grauw zeilend vrachtschip. Nou ja, en de jongens binnen de provincie Friesland ook bezig met de ecolijn. Ja. Prachtig initiatief. Ik denk wel, ik ben even wat realistisch nou. Moest een bevrachter vinden die dat doet, moest ik een skipsontwerp hebben. Wat het mogelijk maakt. Dat is bijvoorbeeld containers aan boord nemen kerst. Het moet wel economisch uitkennen. Het is net alleen, idealisme is prima, daar begint het mooi. Maar dan moest ik professioneel zien, bij verzekeraars, bij bevrachters, bij banken. Van hoe krijgen we het voor elkaar? Want zo'n skip, dat is net alleen nog maar bouwen. Dat krijgen we nog wel voor elkaar. Zielen, dat krijgen de jongens voor elkaar. Dat heb ik helemaal geen, dat gaat terug. Maar dan het economisch exploiteren, professioneel. Op grote schaal bedoel je? En wat Arjen doet. Ken het u bij je? Bij ons kan het op lietse schaal. Ken het gewoon uit. We varen in een niche. We hebben onze eigen producten. We varen echte duurzame producten, zoals cacao. En we varen voornamelijk producten die hier net verbouwd kunnen worden. De groei kunnen worden. Zo we varen alleen maar goederen die daar bij komen. Maar is dat dan misschien de tak omdat je dat al in Lietse initiatieven ik doe? Of moet er echt een grote omslag vinden op grote schaal, omdat er zo'n soort versmarking... Zie je iets van die versmarking? Ja, ik zie elke dag die versmarking. En wat Arjen zei, het is niet alleen die lucht, maar dit is schadelijk voor de gezondheid. Het brengt mij kanker straks, als ik oud ben. Dat is gewoon zo, als we net oorsomgang. Maar wat vernimt ervan dan, als je de wijs bent? Ja, de schade mijn eigen door gewoon zeer na 8 uur op wacht. Dat krijg je gewoon binnen. Is het zo slim? Nou, ik denk het van best vanzelf. Ik kreeg een Atlantische reis maken. Nou ja, daar heb ik geen les van. Maar als de kanaal inkomt, dan just het gewoon. Dat is gewoon bier. Ja? Ja. De orenkant is vanzelf. Wij willen maar ook alle jaar op een bepaalde manier leven. En wij doen het zelf. Hè? Ja. Ik bedoel, in steeds dat wij net luxe Libië willen wij alles uit Azië hebben of uit Amerika willen. Ja, dat doen we zelf. En Good Cape. En ja. Good Cape. Ja, daar gaat het om. Hè? Zeg, maar wat is Good Cape als ik maar ben je dan een idealist? Nee, ik ben zeker een realist. Want die olie die wordt duurder en die raakt op. En dan wat moeten we dan? Dan moet nog steeds die goederen moeten hierheen komen. We willen nog steeds een bakje koffie halen. Ja, zo, dan kan bakje koffie. Dan kan je lekker onder ziel. Dan kun je genieten. En ben je ondernemer? Ik ben zeker een ondernemer. Ik denk een pionier. Echt een pionier. En hart en ziel. Nou is hier EcoPraat tijdens deze dagen op een conferentie. Maar wat verneem je hem dan? Hoe is de sfeer? Zie je mensen er hier van? Of is er nog een heel soort werk te verzetten? Nou, de bewustwording komt elke dag meer en meer bij de mensen. De mensen eten beter dan zien hier lieden. Nou, dat komt alle jaar, die bewustwording. We moeten beter met het milieu omgaan. Verneem je dat ik? Ja, leer ik het zo zeggen. Ik verneem dat er aandacht is voor initiatieven zoals de Troyes Hombres en de Ecoliner. Ik zeg ook dat de grote maatschappijen zeggen van, nou ja, we moeten het oorst doen. Al is het alleen nog maar vanuit de economische overwagings. Aan de andere kant zeg ik dat de publieke opinie over Good Cape, dat veroordeelt net zo hard. Dus ik denk dat beide initiatieven een stiepje maakt. Economisch zielen, maar ik beziek je om alternatieven te vinden voor de brandstof die we nou gebruiken en voor de skippen die we nou hebben. Ja, je kunt er in de toekomst voor heel oorzicht zien, hopen we. Hopen we. Simone Scheffer, daar verwacht ik nog één keer een bijdrage van. Ik ben heel benieuwd wat ze nou stiet. Nou, Miranda, ik sta nou eigenlijk boeten waar ik krek binnen wie in die hectiek wist nog wel bij dat havenkantoor. Ja. En als je toen hectiek hebt, dan moet je zeker praten met de directeur van Zeilharlingen of Tall Ships Races. En dat is Cor Boots. Hoe is het met u, meneer Boots? Nou, ik ben een heel blij man. Ja, ik heb het helemaal naar mijn zin. Het is geweldig geweest. We hebben denk ik 4 prachtige dagen gehad en dat is waar je het met elkaar voor doet. Hoe hectisch was het voor jullie? Behoorlijk als je kijkt in tijd en wat iedereen er in tijd insteekt en wat je allemaal moet regelen met elkaar.
Maar ja, dat is hectiek wat bij elk evenement past, dus ook bij Sail Hellingen. Ja. U bent ook directeur van Delfzijl geweest. Kunt u een vergelijking maken tussen daar en hoe het hier ging? Ja, de vergelijking is dat je werkt met heel veel vrijwilligers in allebei de evenementen. En dat is overal hetzelfde en die vrijwilligers geven je ook heel veel terug. Dat zie je direct, die zijn zo betrokken bij het evenement. Daarnaast was het voor Delfzijl de 6e uitvoering en is dit de eerste en daar zit het verschil in. Oké, dit was de eerste. Zullen we even kort evalueren? Heel goed. Wat ging er goed? Want je begint altijd positief, hè? Ik begin eigenlijk alleen maar positief en het ging ook heel goed. Als je kijkt wat hier in 4 dagen tijd allemaal gebeurd is. Die schepen binnen de haven, wat er dan moet gebeuren aan elektriciteit en wateraansluitingen. De mensen op de kades, de politie, de mobiliteit. Wat hier al staat in Harlingen, dat is echt petje af. Dat ging goed. Zijn er dingen waarvan u zegt, dat kan beter een volgende keer? Ja, ik denk dat het voor alles geldt. Alles kan altijd weer iets beter. Zo uit mijn hoofd weet ik dat niet. We moeten de evaluaties nog afwachten. Maar de dingen die we hebben gedaan, die zijn eigenlijk al heel goed verlopen. Het zijn er wat kleine dingetjes, maar die zijn wat meer technisch van aard. Bijvoorbeeld een aansluiting van water wat nog even de koppeling niet goed was, dat geregeld moest worden. Dat zou je de volgende keer... Dat zijn de details. Dat zijn de details. Er zijn geen grote dingen misgegaan. Nee, helemaal niet. En ook als ik kijk naar met het veel voltallige publiek wat er geweest is, er zijn heel weinig dingen niet goed gegaan. En dat is mooi. Ja, nog even over dat publiek. Van tevoren werd gezegd 350.000 mensen. Dan heb je al zoiets van, nou, dat is wel heel veel. Ik heb niet de indruk dat er 350.000 mensen zijn geweest. U wel? Nee, dat zijn het uiteindelijk ook niet geworden. Schattingen die we nu hebben is dat we, als we naar de 4 dagen kijken, dat we de 200.000 mensen wel behaald hebben. Die zijn er ook zeker geweest. We hebben natuurlijk pech gehad met 1 dag. Slecht weer. Slecht weer, heel slecht weer. Maar aan de andere kant, als je vandaag weer kijkt, we hebben zelfs de Zuiderpier af moeten sluiten. Te veel mensen hebben gezegd, nou dit is mooi, dit kunnen we nog aan. Dus ik ben eigenlijk heel tevreden en die eerste 350.000 was gebaseerd op schattingen ook van andere evenementen. En als je dan in ogenschouw neemt dat dit de eerste keer is dat zo'n evenement hier in Harlingen plaatsvindt, denk ik dat Harlingen en Friesland heel trots mag zijn en heel tevreden mag zijn. Het is de eerste keer, maar niet de laatste, begrijp ik. Want jullie willen inzetten op een volgende editie bij Culturele Hoofdstad 2018. Hoe reëel is dat? Dat is reëel. We zijn gevraagd door de organiserende club STI, Sail Training International, of wij in 2018 weer dit evenement neer willen zetten. Ze zijn hier ook met een heel tevreden gevoel weggegaan. We hebben complimenten gekregen en ze waren heel blij. Ja, we zullen natuurlijk met diverse partijen aan tafel moeten gaan zitten of dat haalbaar is. Maar de guts feeling is er wel dat we dat willen met z'n allen. Ja. Dank u wel, meneer Boots. Nou, Miranda, en succes bij de volgende editie. Hierachter komt de Brune Zeilvloot weer binnen. Haas is weer gewoon Haas. Zat Haas ja te wijzen. Maar het weer wel een fantastisch gezicht, die tallships. Ja, dat was zeker een fantastisch gezicht. En ho, ben ik nog net klaar. Want ik zou het hier pas aandoen dat wij klaar binnen met ons televisieprogramma. Want hier tas zijn, we hebben nog prachtige beelden van die sail-out. De echte hazes, wie hebben van die dus waren er mankelijk van. Met wie een prachtig gezichtje aan de kant. En zeker de rusten van de cruisensterren maken er echt een fantastisch feest van. De sail-out.
Ja, dat is de laatste die we dan nog zeggen. Wielst hier in de haven de Brune Vloot alweer binnenkomt. En zelfs ik de eerste passagiers zeg ik hier alweer uit een bus stappen. En die gaan onboord. Die gaan gewoon terug al hier, hè? Ja. Gewoon terug in Haas. Wat is schipvaart. Hoe draai je hier maar weg? Of Fjouwriet, wat is een nachtje? Nou, ik denk het wel. Ja, prachtige combinatie met de culturele haatstad. Wij hebben er al over gepraat. En STI, Sail Training International. Het is ook vregen. En dat is heel bijzonder. Want oors bierden, een bidboekmaatje. Ze hebben dus vregen of het nog een keer dwaan willen. Want ze zijn zeer tevreden. Maar goed, het is natuurlijk... We moeten eerst meteen goed evalueren en even praten met de publieke overheden. En dan wij gaan ervoor. Maar, en dan wat meer sponsoring. Dat zou heel mooi zijn. Ja. Hey, die dochter gaat ik nog mooi, hè? Ja, die is Krek naar buiten gegaan met het laatste schip, de Vega Gambly, uit Zweden. En ze zal met de vriendin Nienke live verslag doen op de radio. Ja. Ja, vind ik ook wel spannend, hè? Ja, toch wel? Nou ja, goed, het is toch die band. En ja, we hebben zelf 20 jaar vaart en ze is aan boord geboren. Maar ja, ze is nou mooi, ze is nou zelfstandig op paard, dus ja, dat is altijd spannend, hè? Moest ze vandaag of moest ze zelf? Nee, ze moest zelf. Nee, absoluut. Zelf. Nee, together maar Nienke. Nee. Ja, ik heb er wel wat mee te krijgen, maar nee, die is zelfstandig genoeg. Ja, nou, we kunnen dus nog lang vanuit genieten op de omroep de komende dagen. Hoe jou hier? Luister je dan ik? Want ja, je bent er nou net, hè? Mijn nijgebouwde ecoliner. Een fjouwenmaster. Een duurzame vrachtvaart, de eerste in de vroot. En dan kan Hallingen echt zich op de kaart zetten in een hele vroot. Heeft het zijn, hè? Ja. Ja, oké. Kunnen Simone en ik nog mooi even oefenen om samen mooi in mest te hingen. Zien dat slag het. Nou, dit weer de laatste Simmery Friesland Tallship Races 2014. Vanuit Haast, vanuit uw mobiele studio, hebben wij dit hier Mamkoor maken dit programma. De Duitse televisie, radio en internet. En alles is nog nooit te zien op Simmery Friesland. En via de blogs op de omroepsite kun je dus zien hoe dat nou onderwijs gaat. Bedankt voor het zien en nog een hele gezellige simmer. Succes.